rond het water. We liepen over het pad rond de recreatieplas waar lang geleden een man op de bodem lag. Het verhaal erachter weet ik niet meer, dat het gebeurd is, wel. Bij het water was een strand waar ik in mijn jonge jaren op een handdoek lag en naar de meisjes keek. De collega en ik waren daar omdat we samen een gemeente gaan doen. Voor haar een onbekende wereld, voor mij het land van mijn jeugd. Een nuttig middagje. Op het eerste gezicht lege uren, maar ik dacht zoals vaker aan Jim Morrison die tijdens een tournee zei: "Tomorrow we enter the town of my birth, I want to be ready." Op een van de stille wegen in het buitengebied reed een Hummer zonder motorkap. De collega vroeg of we moesten stoppen, dat er een verhaal in zat. "Klopt," zei ik, "maar nog niet nu. Die lui vinden we wel weer. Of ze vinden ons. Welkom in mijn wereld." Wij zijn beide een beetje van de slow journalism. Nieuws is ons vak, maar we houden vooral van verhalen. Daar moet je tijd voor vinden en maken. En dat leidt soms ook tot twijfels. Ik zei: "We weten niet altijd wat we bedoelen, maar we kunnen het wel mooi opschrijven." Tijdens de wandeling rond het water spraken we natuurlijk veel over het werk, maar ook over de wereld, de liefde, de toekomst, dromen en onzekerheden. Ik vertelde over mijn gezin en zij over haar vriend en dat is een beetje een probleem geworden, want mijn vrouw wil nu ook dat ik op bed gedichten voorlees tot zij in slaap valt. En dat gaan we niet doen.